We gaan dus een theatershow maken. We zijn in de afrondende fase met wat theaters. En dat is theater in Delft, waar wij vandaan komen. En ja, dan gaan we het leven van Nico Haak beginnen, helemaal terug naar 1970. Hè. Wat een hele hoop mensen niet weten is de originele Vlieger, heeft Pa geschreven. Daar hebben ze later samen met André hebben ze daar de bekende Vlieger van gemaakt. Nou, dat gaan we allemaal met een lach en met heel veel lachen gaan we die anekdotes vertellen. En zo gaan we de liedjes zingen tot aan 1990. Het moet een leuke, gezellige avond worden. En natuurlijk wordt het een avond met een lach en een traan. Maar het wordt ook wel het wordt veel lach. Het moet de mensen geen rotgevoel geven. Tuurlijk zijn er ook in zijn leven dingen gebeurd die niet leuk zijn. Maar dat draaien we gauw weer om en dan maken we er weer wat vrolijks van. Zoals nu? Zoals nu, ja. Ja, ik weet niet of je het publiek net gezien hebt, maar die staan nog niet stil, denk ik. Er worden ook veel meer liedjes gemaakt, of gespeeld daar in die theatershow. Hij heeft natuurlijk heel veel feestelijke liedjes gemaakt. Dat zijn natuurlijk de grootste hits geweest. Maar hij heeft ook hele serieuze liedjes gemaakt, toch ook wel. En die gaan we daarin doen. En luister, als Frans Bauer een theater op zijn kop kan zetten, dan gaat mij dat zeker ook wel lukken. Snap je? Die doet ook alleen maar vrolijke muziek en dan staan ze ook te springen. Ik bedoel, en daar bedoel ik mee, Frans doet het natuurlijk veel beter dan dat ik dat doe. En al veel langer. Maar dat is hetzelfde. Die maakt vrolijke, feestelijke muziek. Ja, en daar staan ze ook gewoon in theater te springen en de vlaggetjes te zwaaien. We weten natuurlijk niet wat Honky Tonky Pianiste gaat doen. Hè, want hij wordt heel leuk ontvangen, wordt veel gedraaid. De clip wordt goed bekeken. Maar uiteindelijk, als dadelijk de theatershow van start is, dan kom ik gewoon met nieuw Nederlands repertoire. Maar dat ligt wel in het verlengde van de feestelijke muziek die mijn vader maakte.